110. 120. Mooi. God, wat dief is. Die vliegt gewoon op dat strak bij mij, jongen. Oh, hoor. Ik krijg een buikpijn ervan. Serieus. Nee, ja. Wow. Ik moet echt alle moeite doen om die telefoon recht te kunnen houden hier. Wow, 120. Wow, auto. Oh, die was ondersturen. Wow. Voel je Mike? Ik voel hem handig, jongen. Dat was het ondersturen, Pik. Ah, hoor. Wow. Wow, dat was goed. Dat is lekker. Nu rijden we weer beschaafd. Wow. Met sigaret daar. Wat een flutte kutheuvel hier rijden. Ah, sorry, maar je moet Wat een heuvellandschap. Oh god. Shanky. Nou, weer 100, weer 110, weer 120. Oh. Hoe die hem treft daar, een beetje. Hij stikt erop naar de deur. Wow, gelukkig rij je maar 100 of zo. 110. Actie. Wow. Ik heb zo'n pijn aan mijn arm, maar ik wil je telefoon recht houden, hè. Dat wil je niet weten. 120. 130. 140. 150. 160. Zo hé. Wow. Boy. Ik zie er gewoon wagen van. Dan ga je daar gebruiken, ze zijn nog best slecht dan. Oh nee, yes. Wow. Nee, eens kijken! 120, 130, 140 en dan komt er een drempel ergens. Dat duurt nog even. Zo hé. Wow. Mijn vrouwtjes filmen hiernaast, dit is zo. Dat was nog wel een fast, ja. Zij gewoon de hele dag, de hele tijd gewoon met de hand tegen de hoofd aan zat, tegen het raam. Theo. Was staat er nog asem, hè? Niet? Ja, eigenlijk wel. Af en toe mij nog een stukje, maar dan rijdt op politie, dus dat zal maar niet doen.